In het weekend van 15 en 16 oktober exposeerde kunstenaarsgroep KIK in Sint-Anna-kapel in Venray. Hoe zijn jullie zo met z'n achten bij elkaar gekomen? Nou, wij kenden elkaar gedeeltelijk al langer. En het vorig jaar is hier in Venray en Overloon en nog wat verder weg de expositie Scheid aan de Grens geweest. En toen hebben wij met z'n allen samen ook geëxposeerd in een andere ruimte hier op het andere terrein. En omdat Scheid aan de Grens pas volgend jaar weer opnieuw is, hebben we gezegd van, goh, het is misschien wel leuk om dan tussendoor zelf nog een keer iets te doen. Weliswaar een stukje kleiner als dat hele Scheid aan de Grens, maar dan hebben we hier in de Anne-kapel een expositie ingericht. En werken jullie ook wel eens echt samen aan één doek of aan één beeld of meestal toch apart? Nee, dat is allemaal apart. Ja, ieder doet zijn eigen ding, zeg maar. Ja. En welke kunstvormen kunnen we hier zien bij KIK? Je kunt hier schilderkunst, dus portretschilderingen, tekenen, portretten en modellen. Ik heb zelf beelden staan en verder installaties, zeg maar. Ik ben ook betrokken bij KIK en ik maak kunst van ijzer, van varkensblaas, van gips, van beton. Ik maak stukjes film. Ja, ik probeer al het materiaal wat ik tegenkom te verwerken. Wat ik interessant vind althans. En ik zag ook bandensporen. Heeft dat ook een bepaalde betekenis? Ja, vorig jaar heb ik in het bos bij de Blonzuil heb ik een hele grote hoop houten balken zien liggen, boomstammen. En daar ben ik met een aantal mensen koppen op gaan tekenen, omdat ik vond dat deed mij denken aan het ontwortelen van de mensen die op de vlucht zijn. Ook voor religie, maar ook vanwege politieke overtuigingen. En ik heb die koppen op die boomstammen getekend en ik heb ook sporen afgedrukt, omdat mensen sporen achterlaten, waar ze ook zijn, waar ze vandaan komen. Ze laten sporen achter. Ik heb echt bekeken van wat hier zou passen in de kapel. Dus ik heb bedacht van ja, wat spreekt mij aan. Dus ik had meteen iets van het geloof en wat is er allemaal gebeurd in de katholieke kerk. En daar had ik meteen bij van nou ja, die misbruik van de kinderen, dat sprak me wel ontzettend aan. Dus ik had zoiets van nou ja, zelfs de engelen vallen van hun geloof. Dus net als hier zitten ze als ratten in de val. En dan heb ik oesterschelpen gebruikt. En bij een ander ontwerp heb ik de vallen de engelen zo uit de lucht. En een ander, daar ligt dan zitten ze op een pijnigbankje. Dus daar worden ze helemaal ondervraagd. Ja, ik schilder niet alleen voor KIK, maar ik maak vrij werk en dat zie je hier een gedeelte van hangen. En dat gaat over puber-emoties. En daarnaast maak ik portretten in opdracht. De schilderijen die je maakt, zit er nog een bepaalde gedachtegang achter of inspiratie? Waar haal je die uit? Ja, die haal ik eigenlijk uit de dagelijkse dingen. Ik heb zelf 3 kinderen en weet gewoon dat er in de puberteit heel veel dingen spelen. En vind dat ook gewoon super interessant om dat uit te beelden. Dus heel veel schilderijen gaan voor mij over pubers en hun emoties daarin. En dat probeer ik weer te geven.